regen lijkt niet te deren. Het optreden van Lee staat namelijk garant voor een avondje gezelligheid. En hoe groot de lichtshow, het orkest en het ballet ook zijn, Lee zit in de harten van de mensen. En we denken dat het de laatste keer is, dus moeten we waarnemen natuurlijk. Dat heeft met Feyenoord te maken, dat heeft met Rotterdam te maken en dat heeft ook met de muziek te maken. Dus ja, we zijn heel uit dat we hier kunnen zijn. Bent u er klaar voor? Dames en heren, ontzettend veel plezier vanavond. Dank u wel. Dames en heren, geeft u ze een warm applaus. Pia Douwes, Joke de Kruijf en Marleen van der Loo. Ja, dat is zo relaxed. Ja, dat ben ik. Op achter die veren. Je weet, ja, maar zo is hij. En natuurlijk vindt hij het spannend, maar hij doet dit al jaren. Hij is toch wel echt een groot artiest. Hij komt daar op zijn dode akkertje in zijn prachtige pak. Met een, ja, een uitstraling van heb ik jou daar. En dat leer je dan toch wel van zo'n oude rot in het vak, hoor. Dat je denkt van, je moet het leuk hebben. Je moet relaxed zijn. Je moet dat toneel oplopen en gewoon lekker met die mensen muziek gaan maken. Am I a wise to open up your eyes? On me. Hij ontmoet je met zijn ogen. Klopt dat wat ik zeg? Ja, nee, zeker, zeker. Maar het is natuurlijk, ja, het is een duet, dus je moet dat met elkaar een beetje spelen. Maar ja, hij geniet er ook ontzettend van en dat is wel heel leuk. Ja, je voelt ook wel die warmte van Leen ten opzichte van jou en dat hij het fijn vindt als jij dan ook succes hebt. En dat is het mooie ook aan die man. Zo fantastisch. Gewoon je weer in een warm badje, weet je. Het is alsof je niet weg geweest bent eigenlijk. Maar je geniet? Ja, ik geniet buitengewoon. En ik vind het fantastisch en het zit mutje afgeladen. Dat is ook een compliment. Dank publiek, bedankt dat je er was. Ik heb alles weer meegemaakt. Meezingen, een traantje, kleinkinderen, emotie, de blijdschap van Leen. Hij geniet altijd nog van het optreden en wij dus ook. Een topavond. Het was fantastisch, echt. Het heeft onze stoutste verwachtingen overtroffen.